no sap if ooit was matay you de sansa motay ja mi wel o sorgo dat you no tang ina don. Want ina ala de ni bi walo informatie e lolo sane klok maar de gi ondernemer brokos chinfuka du sa de mus du. Want den san were dat ja ma koopkraak no de of koopkraak go achteruit dat na wan lei. We jere bijvoorbeeld dat ja serie man lei moro bij man dat schrift na wan lei. Mi osori op basis van informatie ja so tapa bord van bigi succesvolle bedrijven en luku informatie data mek de tek de beslissing. Je shisa coldipsi en ligeri da pena como wijnen. Ook toe in die paramaribo je shide investeringen sa de bigi bedrijven je doet. If koopkracht no de, if money no de in de economie, if seri man lai moro bij man, ik denk de man bo do de standaard. Ik mek ook banga spot. Maar anyhow, dit naar de informatie aan Mosorio, zij leidt alle succesvolle bedrijven op basis van de informatie die de man het tech beslissen, de man heeft vrede voor spendmoney, voor investeren, omdat de man saptak is aan de economie en Mosorio de sandati. Luku jaso. Volgens informatie betrouwbare data, allemaal minimaal 15 miljard. Je ziet 9 nullen aan een miljoen. Maar miljard zijn lolo in de Surinaamse economie. En dan misap je vindt dat ja, maar mina district, maar wel in alle district minimaal alle 10 miljoen en lolo. En ik moet tegen wansani. Terwijl tak abra economie en terwijl tak abra koopkracht, we ne luku koopkracht per kop. Maar we lukken in a term voor economie a totale. Alla district minimaal 10 miljoen en lolo alamon. Da koopkracht no de, da money no de in a kondre. Bama, want dit la informatie, dat in a kondre sranang, 340 dususma euro kope gemiddeld alamon. Dus maar dat om men bij 15 dusu per maand, once maar even tjala dat kona wana sanku meer dan 5 miljard alamon. Sa aborgu sa vooral euro kona land mi no tek de trabedrijven sa de apin de anu. Da money no de kebamang. TikTok pe je shimi jaso. Na morole ki fobar ki dususma sranamang sa apwan TikTok account en onderzoeken sorry dat na fawielijk bedrijven opereren dat pelibisma ein ego dat pe de money ego en dan want desa na dat na disi mino sap in soort district you de maar bijvoorbeeld wat district like Marwina morole ki 20 dususma etan in a district en disnatori nog geen 900 sma sai sersani en winkri da fa je bodul dat seri man lai moro bay man ima pot negin bar ki say 20 dusu dis na a totale in Marwina wan en da negin bar ki nomo in Marwina om en bij sai seri man lai moro bay man dus tek je beslissen op basis van correcte data en informatie en kon je na spel serieus aan serious aan de juiste prijs, serious aan volgens je target en make you wel verdiende winst.